Moe. Moe en teleurgesteld, denk ik. Ja. Ja. Moe en teleurgesteld. En ook echt het gevoel dat het onnodig was. Dat het toch niet is gelukt. Ja. Meneer Van Ooyen? Zwaar gemoed. Beetje gevoel alsof je moet huilen, maar toch niet gaat huilen. Oké. Okay. Ja. Ja, dat herken ik. Verdrietig, maar geen tranen. Ja, zoiets, ja. Ja. Was er iemand van jullie drieën die begin deze week dacht... dit zou wel eens mijn laatste missionaire week kunnen zijn? Ik persoonlijk had tot... gisteren was vrijdag, hè? Tot gisteren, begin van de avond, hoop dat we een manier zouden vinden om eruit te komen. Dus ik denk dat we allemaal waren de hele week echt nog op zoek. Al die maanden ervoor, maar de hele week. Maar hield u er rekening mee toen deze week begon van nou, het wordt spannend? Nou, het was al die tijd al spannend. Dat sowieso, want het is heel ingewikkeld. En het was duidelijk dat we alles op alles hadden gezet, maar elke keer op hetzelfde weer terugkwamen. Maar ik had hem zelf tot begin van de avond gisteren... was ik toch hoopvol. Want ja. Je werkt je te pletten die hele week. En dat doe je niet als je denkt, nou, dit is toch klaar, dus laat dan maar. En dat geldt ook overigens voor al die ambtenaren die dag en nacht hebben gewerkt.